Help me alsjeblieft, ik zie geen uit- of middenweg. Het licht aan het einde is verloren. Help me alsjeblieft, ik schreeuw, maar niemand verstaat wat ik zeg. Hoort niemand hier mijn boodschap tussen woorden. Help me alsjeblieft. Ik doe mijn best het te vertellen. Ik wil huilen, maar de sfeer die niet bedrukken. Help me alsjeblieft. Ik wil wel, maar kan het niet zeggen. Ik wil niet breken hier in 100.000 stukken. Help me alsjeblieft. Ik vertrouw je met mijn ogen dicht. Heb je nodig, maar ik durf je niet te vragen. Help me alsjeblieft. Ik ken je al vanaf mijn 4e. Over dit durf ik niet met je te praten. Help me alsjeblieft. Je vraagt hoe is het, goed nooit beter. Sla de volgende tequila achterover. Help me alsjeblieft. Ik ben geen vechter, maar een spreker. En is de lap voor ogen een donkerrode. Help me alsjeblieft. De klappen zijn al lang gevallen. Probeer de tranen hier stiekem te verbergen. Help me alsjeblieft. Je zegt je bent nooit zo geweest. Ik was altijd al de prater, niet de vechter. Dus als jij dit hoort en denkt, ik heb iemand nodig, wees niet bang om met geliefden te bespreken. Hoe slecht het met je gaat en hoe voelt het net te laat, zie dan dit gedichtje als een teken. Want alle mensen om je heen houden van wie jij bent en niet de versie die jij ze nu laat zien. Dus wees niet bang om hulp te vragen. Deze reis begint met praten. Het eind van de storm zullen we zien. Maar help ze alsjeblieft, als jij de vriend van bent. Luister als ze huilend met je praat. Help ze alsjeblieft. Wees de knuffel en de schouder. Zeg ik ben er als het eventjes niet gaat.